Tilburg is opgebouwd uit verschillende hertgangen, noemden ze dat vroeger. Hè? Dus eigenlijk kleine dorpjes die uiteindelijk aan elkaar gegroeid zijn tot de stad Tilburg. Ja. Dat is dan uiteindelijk doordat Tilburg centraal lag in Brabant, waar veel schapen liepen op die heide, zijn wij uitgegroeid tot een Wollense dorpstad. Zie je daar zo met de geschiedenis van Tilburg werd dus wel verteld dat Tilburg eigenlijk allemaal delen waren waar eigenlijk allemaal arme keutelboertjes woonden. Die gingen schapen houden, die leverden de wol, moeder spon daar garen van. De garen werd dan tot een lap stof geweven en zo is die industrie ontstaan. En ja, die werd dan, net als ik zeg, er waren grote brandkuilen, noemden ze brandkuilen, maar ze noemden ze ook wel de spuul op zijn Tilburgs, want daar werd dan dat allemaal gespoeld en gewassen. Ja, en die dingen werden op een gegeven moment ook natuurlijk zo smerig dat ze gezegd hebben, we moeten iets anders gaan bedenken. En volgens mij, de opvolgers waren dan de Blauwsloten. Die zijn dan die afvoerder geweest in eerste instantie, na die waterzuiveringen. Ik heb, niet allemaal meer, maar toch wel een klein gedeelte daarvan heb ik ze zien liggen. Zelfs op het randje daarvan gespeeld, met de mededeling van, denk erom, val er niet in. Dat is een van die Blauwsloten waar ik het nu over heb. Dat was bij het Wandelbos in Tilburg. En dat was Blauwsloten, die liep langs Bosvreugd. En Bosvreugd was vroeger een speelterrein voor kinderen. En daar liep die Blauwsloten vlak langs en ging dan via het Wandelbos. En dan ging die naar Tilburg, Noordwest. Daar waren de vloeivelden. Ja, dat was als kind een ervaring. Daar waren weilanden ingedeeld met allemaal van die kleine dijkjes. En ja, daar lieten ze dan schuif open. Want daar kwam een hele grote brede Blauwsloot langs. Liep dat veld vol. En dan ging de schuif weer dicht. En dan na 3 of 4 dagen was dat allemaal weggezakt. En dan konden ze dat schoonmaken. Werd afgevoerd naar de stort. En de stort was toen, waar nu het Elisabeth ziekenhuis staat. Wat ik me nu heden ten dagen wel afvraag is, als ik door de Reeshof rijd met mijn auto en ik kom dan op het deel waar vroeger die vloeivelden lagen, dan zie je bepaalde sloten of afwateringen, die zien dan roestbruin. En dan vraag ik me af, is dat dan een gevolg van wat daar vroeger allemaal geloosd werd op die weilanden? Kom er niet bij, want als je erin valt, dan stink je helemaal. Nou ja, dat stinken helemaal, dat is pas ook te begrijpen, want die sloten die verspreiden behoorlijk wat reuk. Die mensen die namen dat gewoon volgens mij voor lief, want het hoorde bij hun werk. Kijk, hun werk was de textielfabriek. En ja, waar gewerkt wordt, daar komt afval. En ja, dus ik heb zelf het idee dat de mensen daar echt niet zo over mopperden. Alleen, het enige wat ik dus vaak van mijn ouders weer hoorde, wat verdorie, waar stinken ze weer? Nee, die hadden alle kleuren van de regenboog. Ze hadden ze eigenlijk beter regenboogsloten kunnen noemen. Omdat wanneer er een fabriek was wat met gele kleurstof gewerkt had, dan zag je geel. Wanneer er een blauwe stof verwerkt was, wanneer die blauw, rood en groen door elkaar kreeg, ja, dan had je eigenlijk, ja, je kon eigenlijk niet zeggen, maar het ene moment van de dag zagen ze blauw en het andere moment van de dag zagen ze groen. Dat is net van welke fabriek loosde op dat moment zijn vuil water. Dat is de eerste, zover ik me weet te herinneren, is de eerste via een riolering onder de Hasselstraat doorgelegd. Ook weer om uit te komen op Noord, dus bij die waterzuivering. Ja. Dat is het enige wat ik me weet te herinneren, dat er in de Hasselstraat riolering, waar dan die Blauwsloot op aangesloten werd, van de textielbedrijven, Gorkstraat, ja, want het stond hier vol met textielbedrijven, ja, die allemaal veel water gebruikten, wat weg moest op, via een bepaalde kanaal. Ja. Dus vandaar, ja, alleen de tijd waar ik nu over praat. Ik praat over de 50, ja, begin 50e jaren. Ja. En ik denk dat die Blauwsloten echt iets van, ja, nog ver voor mijn tijd waren. Ja. Ik heb dus meegemaakt dat de Blauwe Lei, of de Vuile Lei in Koningshoeve, die, ja, ik weet niet precies het jaartal, maar ik denk dat die toch, ja, begin 60e jaren, half 60e jaren, als laatste grote Blauwsloot verdwenen is uit Tilburg. Dat was de laatste. Ja, zover ik weet wel.